Onze sprekers, onze zeer gewaardeerde sprekers. Een aantal zaken zijn één op één, dus daar ga ik even kort doorheen, want ik zie dat het toch weer door de tijd heen gaat. Ook een platform bieden, eigenlijk is dat hetzelfde verhaal als dat we daar hebben. Mark Pas, waar ik net al even sprak, waar die, zeg maar, die locatiehouders en die sprekers bij elkaar komen. Ook voor de sprekers stellen we eigenlijk voor dat elke spreker een eigen Facebookpagina moet hebben en een toelichting van zijn lezing. Het is gewoon een soort website waarop je in feite jouw hele verhaal kan neerzetten. En vergis je niet wat de kracht is van als iedereen dat doet, hè, en we hebben toch zo'n 65 locaties en zo'n 180 sprekers, als iedereen dat doet vanuit eenzelfde omgeving en vanuit eenzelfde uitstraling, dan is de impact daarvan gewoon heel groot. Hè? Ook de kruisbestuiving, om het zo maar eens te zeggen. Even kijken. Elke spreker eigen Facebook, elke lezing. Oh ja, ook hier geldt dat elke lezing ook op de openbare pagina moet zetten, zodat daar een soort hub ontstaat waarbij iedereen die geïnteresseerd is ook het totaalbeeld kan zien. En willen ze naar een bepaalde regio toe, nou, dan kunnen ze dat op een regio bekijken. Maar dan heb je ook landelijk, zeg maar, een overzicht, want we zien ook steeds meer dat mensen in de land reizen om een bepaalde spreker te horen. Ik heb zelf een keer mogen meemaken, toen ik volgens mij sprak bij Anneke, dat er iemand kwam uit Maastricht om speciaal een spreker te horen. Dus ook dat zie je steeds meer gebeuren. Dat mensen, zeg maar, willen reizen om een bepaalde lezing bij te wonen. Ook de sprekers de mogelijkheid bieden tot additionele inkomsten. He, op dit moment is het zo dat de sprekers hun eigen boek kunnen verkopen. Maar ja, ik haal het voorbeeld maar even aan van wifi. Op het moment dat ik een goed verhaal heb over de schade van straling. En op het moment dat ik daar ook producten bij heb die daarbij passen. En er zit een sponsor uiteraard in de zaal. Ik zal gewoon even zo opsteken. Waarom zouden we dan die bezoeker het onthouden om op het moment dat hij enthousiast is voor en bewust is geworden van het feit van die straling, dat er de mogelijkheid is om op de een of andere manier ook daar aan te komen. Ja? Wij zien dat als een fantastische mogelijkheid om juist ook het voor de sprekers aantrekkelijker te maken om weer een stukje verder te kunnen komen. Oh ja, dit is ook nog een hele fijne. Wat wij willen doen als bestuur is elke spreker de mogelijkheid bieden om landelijk webinars te gaan geven. Dat heeft een tweeledig doel. Allereerst de mogelijkheid dat we elke spreker uiteindelijk te horen krijgen. Dat zal ook opgenomen worden. Ja? Dat zal ook vanuit hetzelfde aspect van de gezond verstaandavond, alleen dan een hele andere prijsstelling, 1, 2, 3, 4, 5 euro in die orde van groot moet u denken. En op het moment dat we daar 30 mensen landen, of 50 mensen, maar we kunnen wellicht nog meer zijn bij hebben, dan is dat interessant voor die spreker. We kunnen het opnemen. Tegelijkertijd bouwen we daarmee een enorme database op van al die lezingen. En de locatiehouders kunnen op het moment dat ze een spreker willen horen, kunnen ze bij wijze van spreken ook dat even gaan beluisteren. Ze kunnen gaan kijken van is dat een spreker die ik wel wil horen. Maar ook dat bleek uit de enquête dat ja, soms een onderwerp toch een andere wending neemt als dat je dacht of wat dan ook. Dus het is een perfecte mogelijkheid om als locatiehouders een spreker te horen spreken. En als landelijke organisatie hebben wij de mogelijkheid om elke spreker ook nu aan bod te gaan komen. Ja? Dat wil zeggen dat iedereen die als spreker in de zaal zich daarin geïnteresseerd is en die daarmee wil starten, laat het ons weten. We gaan er binnenkort mee starten. Ik heb zelf een GoToWebinar abonnement waarin we dat dus met elkaar kunnen hosten. Daar zullen we ook wat ervaringen mee moeten opbouwen. Maar wij geloven heilig in het instrument om webinars te gaan inzetten om onze boodschap, onze missie die ik nog maar even bovenhoud, daadwerkelijk invulling te geven. En dan kan ook iedereen. Ook mensen die niet bij wijze van spreken naar een lezing kunnen komen, die kunnen vanuit hun leiderschool, zeg maar, ook zo'n webinar gaan bijwonen.